Voor de Partij van de Arbeid is cultuur van groot belang. Sommigen noemen het een leuke hobby, maar voor ons is het echt van fundamenteel belang. Het is voor het welzijn van de mensen, het is zelfs het fundament van de beschaving, vinden wij. Veenendaal heeft een aantal mooie professionele instellingen, waaronder de Lampengiet. En oh, ik mag niet meer de, maar Lampengiet zeggen. En Lampengiet, wij hopen dat daar binnenkort met de nieuwbouw begonnen gaat worden. En dat zij ook een mooie kleine zaal krijgen. Verder hebben we de cultuurfabriek, waar ik nu sta. En dat is niet meer een kwestie van de bibliotheek waar ze boeken uitlenen. Maar er is de kunst uitlenen. Er wordt taalles gegeven aan anderstaligen. Er worden taallessen gegeven aan migranten, er worden cursussen gegeven. Kortom, dit is echt een huis voor de Veenendalers. En daar zijn we heel trots op. Hiernaast hebben we ook nog Spectrum, daar is de muze in gehuisvest. Daar worden muziek, dans en toneellessen gegeven. Kortom, de professionele instellingen hier vormen een hele mooie basis voor de cultuur in Veenendaal. Maar voor ons is met name de amateurkunst ook van heel groot belang. Want wie zit er niet op een koor? Wie zit er niet in een muziekgezelschap? Wie zit er niet op een dansschool? Duizenden mensen in Veenendaal, duizenden klinkt misschien wat veel. Maar het zijn er heel veel die in Veenendaal gebruik maken van de amateurverenigingen. Wij vinden, de Partij van de Arbeid vindt, dat de professionele instellingen de amateurkunst meer zouden moeten ondersteunen. En dat er betaalbare ruimtes zijn waar ze een uitvoering kunnen houden. Dus voor ons is de professionele instellingen zijn een mooie basis, maar de amateurverenigingen moeten geholpen worden. De gemeente Veenendaal speelt op dit moment, vind ik, een hele positieve rol. Ze staan open voor initiatieven, maar er blijven natuurlijk altijd wensen. Denk eens aan een expositieruimte voor beeldend kunstenaars. Niet alleen met de kunstroute en beeldend Veenendaal, maar het hele jaar een permanente ruimte waar mensen hun werk kunnen exposeren. Maar ook ruimte voor beentjes om te kunnen oefenen waar jong talent zich kan ontwikkelen. En dan heel belangrijk is voor ons de kunsteducatie op scholen. Gebeurt al heel veel, maar het is echt van belang. Want toen ik als meisje in de Kop van Noord-Holland, opgroeiend in een dorp, een keer met de bus, met school, naar de stad Schouwburg in Amsterdam ging, en daar werd de Gijsbrecht van Amstel opgevoerd, toen ging daar een wereld voor mij open. Het is 60 jaar geleden, ik weet het nog steeds. Dus kunsteducatie bij jonge kinderen, daar hebben ze hun hele leven wat van. Veenendalers, ik zou zeggen, geniet van de cultuur, doe aan cultuur en stem daarom op de Partij van de Arbeid.